Mitch Leenaerts, ja, wie had dat voor de competitie gedacht? Hè? Jullie moeten de laatste wedstrijd winnen en hopen dat Meeuwe de punten niet pakt. Ja, klopt. Ik denk dat we nu voorstaan, moeten we 1 punt beter doen dan Meeuwe. Dat wil zeggen dat als Meeuwe volgende week verliest, is 1 punt voldoende. Als Meeuwe 1 punt haalt, zijn 2 punten voldoende. Maar ja, het is natuurlijk geen gemakkelijke opgave. Maar ja, we weten waar we voor staan en het hoogst haalbaar is nu nog enkel de Lotto Arena. Dan zullen we alles aan doen om daar nog te geraken. Veronderstel dat Meeuwe ook wint, ja, jullie winnen, ja, dan is het een maat voor niets geweest, want dan, ja, dan zakt Reviro. Hoe is dat in godsnaam mogelijk? Hoe is dat mogelijk? Ja, weet je, het is zo dat we de laatste jaren al kort tegen de degradatie hebben gestaan. Vorig jaar hebben we ons nog kunnen redden naar een 6e plaats, denk ik, voor de laatste wedstrijd tegen voorwaarts, door een punt. Maar je voelt het wel een beetje aankomen en we hebben dringend nodig om een beetje verse krachten. En ja, momenteel zijn die wel op komst, maar ik kan niet verwachten dat die direct volle bak mee kunnen. Hoe is het met Mitch Leenaerts zelf en hoe is het met de gezondheid? Want dat is een goed bewaard geheim. Hè? Met de gezondheid? Wel, ik voel dat zwaar ontwannist al seizoen, maar ik moet zeggen dat tot hiertoe gaat het wel. Ik denk dat ik nog niet veel training heb moeten missen. Denk ik voor een week voor de eerste keer een trainingsclip moeten missen omdat ik nog niet gerecupereerd was van de wedstrijd. Voor de rest, als het zo blijft gaan, dan blijf ik nog wel even bezig. Hoe hebben jullie afgelopen week getraind? Want ja, vorige speeldag komen jullie plotseling op die allerlaatste plaats te staan. Ja, dat is een fuck-off gevoel, hè? Ja, dat klopt. Ik moet eerlijk zeggen, ik weet niet of iedereen het wel door had dat gebeurd was. Ik hoop dat iedereen er genoeg over heeft nagedacht en bij zichzelf eens kan gaan nadenken om toch alle trainingen aanwezig te zijn. Maar ik denk dat dat de enige manier is om daar te geraken. Dus ik denk dat het voor deze week niet veel anders zal zijn. Ik hoop dat iedereen gewoon volop aanwezig is en zich focust op de wedstrijd van volgende week. Syncopie, dat slechte nieuws, dat kwam voor jullie dan ook uit Linkeroever. Winnen met 18-15 vandaag. Hadden zij verloren tegen voorwaarts, wat in de lijn van de verwachtingen lag. Ja, hadden jullie toch nog iets meer kans gehad? Hè? Ja, dat klopt. Maar ik moet eerlijk zijn dat ik daar eigenlijk al niet meer echt op gerekend had. Ik had eigenlijk meer gerekend. Ik dacht wel dat voorwaarts zou verliezen. Ja, gevoel vandaag ook. En als we vandaag die 2 punten hadden gepakt, dan hadden we tegen voorwaarts onderling nog kunnen uitmaken om daar nog over te wiepen. En nu kunnen we enkel nog gelijk komen, moesten we met winst. Maar dat wil zeggen dat het aantal gewone wedstrijden weer in ons nadeel zijn. En dan, ja, dus, dat haalt ook niet zoveel uit. Indien Riviera zakt, is dat dan met Mitch Leenaerts? Misschien voordat de beer geschoten is, maar ik vraag het toch al maar. Dan zal ik daar nog eens heel, heel goed over moeten nadenken. Ik weet dat niet, ik wil er eigenlijk nu nog niet aan denken. Ik hoop me altijd op volgende week dat we daar nog iets kunnen halen. En dan we ons naar de Lotto kunnen brengen en dan zien we achteraf wel wat er gebeurt.